hebben de Bonifatius Cup georganiseerd voor voetbal in de jeugd, onder 13 en onder 15. 21 deelnemende teams. Dat is de eerste keer. Ja, zeer succesvol. We zijn heel tevreden. Bijzonder is, het is internationaal. Het is 2 dagen. Hè. Dat heb je, de meeste toernooien die georganiseerd worden hier in de regio, die zijn ook eendaags. Maar dit is gewoon meerdaags, 2 dagen. 2 verenigingen hebben het georganiseerd. VV Dokkum en Bikwik Dokkum. Ja, en dat maakt het ook heel bijzonder. En die reacties hebben we ook gekregen van ja, wat een geweldig toernooi. We willen graag volgend jaar meer komen. Dus ja, we hopen ook dat de teams die er nu waren, dat die volgend jaar weer komen en dat die misschien ook wat andere teams enthousiast maken. Maar dat gaan we zeker zelf ook doen en dan gaan we het uitbouwen. En dan moet het een prachtig toernooi blijven. Gewoon jaarlijks een jeugdtoernooi voor de Bonifatius Cup.